noche, Turhinde. Bonochi, bonochi. Turhinde di media. Turhinde ku a contribui hinter e simang di Journalism Week. Welkom iedereen. En dan wordt het heel langzaam stil in de zaal. We hebben eregasten vanavond en daar wil ik mee beginnen. We hebben twee jonge mensen in de zaal. En die gaan, ik weet niet of het jullie debuut gaat worden, maar jullie gaan straks achter mij heel groot op dat scherm te zien zijn. Oeh. Vinden jullie het spannend? Nou, zal ik jullie vertellen, die mensen die daar zitten, achter die tafels daar nu, die zitten daar omdat ze het ook heel spannend vinden. En voor de mensen live, atrobe, umbiamas, bombini, cercanos, esta el laatste anoche di Journalism Week best. No sabating inter simang of casi simang. Ku ta começar com reunião de stakeholders nang. Después no sabating anoche di debate. We hadden ook een debatnight, ontzettend interessant. E depois de anoche di debate nós começar com training. Training speciaal voor iedereen die te maken heeft met journalistiek. Moeilijk woord, hè? Ja, ik vind dat ook nog steeds. Heel lastig woord. Media. Mensen die interviewen, mensen die radio maken, die schrijven voor de krant. En al die mensen die kwamen bij elkaar en die gingen terug naar school. En dan gaan we straks vragen en praten waarover ze dan terug naar school moesten. Pas op, verdade. Tabating survey, quase 2 anos passar, ik contesta tabing que eigenlijk hende kuta trading in área de media, sinti nang mes ku posa, nos profissão claro, pero tiki mas educação, tiki mas up-to-date knowledge, quizás laimento, com nosta ga ku certo caso nang, nos que sinha mas. Dus iedereen die daar zit, die had eigenlijk ook school. En in het kader van die school, want dan kom ik weer bij jullie, moesten ze heel veel samenwerken. Dan met tra junto. Shonang tra junto, etcétera, cos um pouquinho mais difícil, menos difícil, nós não está acostumado e sowieso, den medialand turhinde sa, que nós temos vários radiostações, nós temos vários periodistas, não tá bom com outros sim, pero samenwerken, colaborar, samenwerken, trouwens, é dat mais difícil. Maar ik denk dat het heel erg goed gelukt is. Ik mocht zelf aanwezig zijn bij een paar van de trainingen. Ik heb ervan genoten. Ik wist er niets van. Ik ben de kritische lezer. Si, verdade, amita, comment, giver, riba, Facebook. Allemaal dat soort dingen. Pero me tem nada te maken com media. Me not escreven niet een stukje, et cetera. Dus ik vond het ook super interessant. Als afsluiting hebben ze een Caribbean Kids News editie moeten maken. Ja. En net toen jullie buiten moesten wachten, was eigenlijk iemand die daar alles van weet. Ting un persone ding sa turcos die programma e. Pasobra antes eta traja e programa Kids News. Nos papuntra? Sí, Sulin, por favor. Sulin, atra programa Hopi aan passar, no? Sí, 10 años pasado. Hoop je nog? 10 jaar geleden. Dat is heel lang geleden. Quanto anto bosoting? Quanto aan je? Hoe oud zijn jullie? Hoe oud zijn jullie? 8. En jij? Jeetje, jullie waren niet eens geboren. Wow. Nee, zo lang geleden al. Zo lang geleden al. En zo'n Kids News, en misschien voor mensen die ook meekijken, zo'n jeugdjournaal, is eigenlijk heel belangrijk. Ja, het is heel belangrijk om informatie te geven aan kinderen op hun niveau. En het nieuws, dat ze het nieuws kunnen garen en het nieuws kunnen begrijpen wat er allemaal om de wereld gebeurt en om hun heen. En daarom is een jeugdjournaal heel belangrijk. En volwassenen kijken er ook naar.
En die begrijpen soms het nieuws beter als ze naar het Jeugdjournaal kijken. Ik ook. Kijk eens aan. Sim, claro que sim. A medida que com botar traga programa assim, né? Pero esse tá parece-me hope difícil. É não tá fácil at all. Bom, ja, toen paar jaar in de sala qua traje weekend aqui. Was het makkelijk? Aha. Ja, om dingen simpel uit te leggen in simpele woorden en heel visueel te maken, is het meestal moeilijker dan gewoon te doen als normaal, zoals je doet. Je moet je mindset veranderen en te denken in de wereld van de kinderen en een simpele vertaling van de feiten te bedenken. Sim, a medida que eu hope periodista aqui não hope na eu radio station, pero parece-me nós não tem hope para muito na Bonaire. Dus me por imaginar-me que sowieso para deelnemers, het hebben challenge grande. Bossa, nós tem audiência, nós tem publiek. Zie je. Zullen we gewoon dan eerst heel spannend, want ik zie jullie al helemaal zo draaien. Zullen we eerst gaan kijken? Ja, ik denk het wel. En dan kletsen we later verder. En dan komen we ook nog terug op waarom deze week. Wat hebben we nou precies geleerd? Hoe ging dat nou? Maar eerst laten we gaan kijken. Laten we gaan kijken. Yay! Bom-vindo na Caribbean Kids News, sua edição especial para Media Pressure Cooker BES. Escola não começa a trocar depois de vakantie grande. Periodista na BES também está back na escola. Ik ga inderdaad maandag naar school. Middag klapa wak mijn amigo nang e minha patao nova de escola. Ik denk dat ik het wel heel leuk ga vinden. E weekend tras di lomba na Plaza Resort Bonaire tapati un curso caminho periodista ng diferente companhia bem junto e como resultado tra de grupo ribum edição especial de Caribbean Kids News. For di encuesta se levou que de média lo que tem mais conhecimento para fazer trabalho de periodista mais melhor. Se gostou do trabalho de prensa, vou stop de educar pueblo e pouco a pouco não tem uma maneira mais para ter notícia, então é não probeer hoop saber mais. Journalisten moeten wel hun werk doen. Dus de baas zegt dat ze moeten leren, dus moeten ze leren. En de baas bepaalt inderdaad, ja. Pero também tem algum que te sente que não por escrever e publicar lo que kunang quer. Tem biais nang que te pague companhia que decide lo que periodista vestirá assim. Se ele não cumpre, ele não há sem of informação para fazer seu trabalho. Outro nang também que te enviata por influenciar o trabalho de periodista, tá é dono de companhia, político ou governo. Para um bom periodista, tem 5 pontos que periodista mestre tem conta com ele para fazer bom trabalho. Exactitud, bota escrever exatamente o que passa e não algo outro, bota cambia a notícia. Independência, bota depender de nenhum outro gente, para que bota se pergunta e que bota visa. Imparcialidade, abo como periodista não toma partido, bota visa essa aqui também preferência, bota gosta e maneira é mais. De 4 tá, humanidade. Você tem em conta que tem sentimento de outro ser humano acerca. E de 5 da responsabilidade. Você pensa, cada viagem, se você está fazendo o trabalho bom. Todo tipo de curso na assina aqui, é periodista ng diversa saco junto na prepara fuerte contra essa aqui. Tapar-se com notícia tá domina todo aspecto de nossa vida. Com swipe para o telefone, você tem acesso à informação. O jovem boneriano não está seguindo notícia via o meio não tradicional mais e hope via a família ou amistade é a origem de informação. Se ano por aí de 16 anos, te explica com rede não social a vira o veículo ou plataforma principal para ganhar informação e notícia. Esa diferente tipo de notícia, pero no manera de encorar. Misawak mas notícia de maneira social media ko berupa YouTube, ko plus de mas. Ando ora bota wak notícia. Que tipo de notícia te interessava?
Notícia não está interessante, tá mais tanto notícia na sport, of tim biakos não está passando banheiro mesmo. So, notícia não que é interessante, mas tanto também tá mais tanto futebol, so eu gosto futebol em vida. So, yeah, mande me mira uma notícia of portrait do tempo de futebol, me mente cai vai jam, me mira interessante também. Então, portanto, tim bia hora também, como me mira notícia de banheiro também, mira checo aqui que tá assim que Sim, é bom eu não também tá usa a mesma plataforma não que a bota usa ou não tá hanya notícia de outra maneira. Mama me saco tá usar também tá usar Facebook, pero outra plataforma, me não sei se tá usando menco, pero também também usa me você aqui que passa, o que vai passar? A mim me saco também de hora. Nós estou passando notícia para outra, eu isso sim. Ora bota wak riba Facebook ou YouTube. Vou mencionar a página na que bota seguir. Me tá wak, você boneiro para wak futebol, bastante bia, você não tá live stream futebol. Tim bia me awak live no 29 também. So, ya, tengo open noticia, boneiro chiquito, pero tú tienes que esa noticia también. Então, sim, mas tanto é dos names riba Facebook. Anto tur dia bota wak of ora bohanya notificação. Ora minha notificação of hora de futebol. Me saque hora de futebol também, assim tá wak também. Dus bota usa Facebook podi, bota usa YouTube podi, qua notícia internacional of notícia na liurandes bota fora outra página, mas quem que assim. NOS também tem hora meu wak, tem meu wak ESPN também, então diferente página de esporte. Minta agora não tem o nome, pero mais tanto de ESPN, Fox ou NOS. Em edição especial aqui, nós não por aqui sem incluir reportaje tocante algo de atualidade. Fora de começamento de agosto, monkeypox está mais cerca de nós. Na Europa, principalmente Holanda, em fim de mês, é para o caso de monkeypox chega. O mundo completo a conhecer outra maleza banda de COVID que volve cambia a maneira de viver de nosso mundo. Atualmente, já acaba a sacar uma vacuna para monkeypox. Sin embargo, por de tempo estava vista acaba com o Caribe também lo há caso não, pero essa aqui não está quadra com verdade, mirando com agosto 2022 a registrar o primeiro caso no Caribe. É o primeiro país que há aqui cerca de nós, St. Martin, onde o governo de St. Martin anunciado dia 1 de agosto o primeiro caso de monkeypox que aqui da registrar na St. Martin. Na Corsou, não tarda muito para a chegada, onde o governo de Corsou anunciou aqui dia 19 de agosto 2022, onde o ministro de Saúde de Corsou, Dorothy Peters-Yanga, anunciou que é possível caso de monkeypox detectado na Corsou, a queda confirma. Na Aruba, de viernes último, Dave Keita saca comunicado onde o dona de conhecer que Dave Keita guardando confirmação de caso de monkeypox na Aruba, provavelmente, mientras ainda está guardando confirmação de RIVM de Holanda, ribateste na Hassi. Aruba tem caso com resultado positivo preliminario e outro caso sospechoso de investigação. Da trata aqui de 2 casos relatados na outro. Nosso colega não a sostener uma entrevista com 2 jovencitas. Caminda a paraqueto riba o tópico de periodismo de vista de mucha. Você quer que a palavra notícia? Você quer que a palavra identifica? Notícia que mende ora kuende harta of kuende amalo of kuende tal auto. Wat het woord nieuws betekent? Dat wat dingetjes dat het gebeurd. Want de bota lees je in Courant of bota waken naar televisie? Dat ik naar televisie. Heb je ooit de krant gezien? Ja. Ja, en lees je ook de krant? Nee. Nee. Abolotingana die traga noticia? Nou. Zou je ooit journalist willen worden? Nee. Nee! Waarom niet? Omdat ik dat niet wil. E joven aqui sabe que a notícia, pero lo nota nos futuros periodistas não te interessa em algo outro. Me gusta Landa, me gusta comer McDonald's, Kentucky, me gusta
Me gusta bij waterpark naar Aruba. En me gusta bij show. Oh, je houdt ook van spelletjes op de telefoon, toch? Ja, En welke spelletjes vind je leuk? Roblox. Roblox. Waarom? Omdat het heeft heel veel spelletjes in één spel. Dus dan Roblox, Toca Boca, Amnita. Lo que nos por concluir ta, ku emucha nang ta bezig ku media, pero no pa esaki bira ng trabaho. Kijk op een Robi de Gran. Ik heb weer een juffrouw. Wat wil je laten worden dan? Iets? Ik weet niet. Je weet het nog niet. Wat vind je leuk? Tekenen. Ayo. Essa aqui tá bata turcos paue. Danke pawak e quizás de um outro via. Wauw. Yes. Wauw, wauw. Pas bien? Nou, pas bien. Pas bien. Absoluut. Wat vonden jullie ervan? Ik wil de eerste rij even vragen. Ik zet je even on the spot hoor. Hoe vond je ervan? Leuk. Ja. En wat vond je er leuk aan? Vertel het even zodat de grote mensen het even kunnen horen. Wat vond je het leuk van? Niks. Nou, leuk en dan niks. Kom terug. Wat vond je ervan? Dat ik iets deed. Praten. En vond je het leuk om voor de camera te praten of niet? Vertel me even, hoe vond je de ervaring? Niet leuk. Jeetje, Mina. Nou jongens, dan weten jullie de feedback van de doelgroep. Oké, maar als we het dan... Ja, werkt het? Werkt die? Nee. Zo. Als het dan zo is dat je naar dat hele programma kijkt, heb je dingen gezien waar je van dacht, daar heb ik wat van kunnen leren? Wist je alles al? Ja, maar dat mag, dat kan ook heel goed. Wat moet ik zeggen? Wat je dat tegen mij zei, over die monkeypox, dat onderzwaai. Hm? Het eerst daarover hadden en toen ineens ging het over die monkeypox. Dat is het enige ding wat ik zei. Zeg het dan. Wat moet ik zeggen? Wat je tegen mij zei. En waarom? Nou, weet je waarom? Ik vind dat leuk, en wij vinden het allemaal leuk, om van jullie te horen. Ja, mag dat? Mogen we het horen nu? Ja. Ik zei, eerst gaan we helemaal vragen stellen en nu ineens gaan we over monkeypox. Dat is een hele goede opmerking. Hele belangrijke punt, ja. Hele belangrijke punt. Ja, want dat is inderdaad wel, hè. Als je dan nieuws maakt, dan heb je heel veel dingen. En dan moet je gaan kiezen. Ja. Ik kan nooit kiezen met niets. Dus dat lijkt mij, moet ik voorlopig ook doen. Minoposkoe, kameng, kongbotaskoe, kikota echt noticia. Kijk, in dit geval hebben we het gemaakt met het thema over pers en persvrijheid en dat soort dingen. En we hebben een klein beetje saus van echte nieuws ingegooid. Dat was de monkeypox. Maar normaal, als je nieuws maakt voor kinderen, dan zijn er een paar criteria's, een paar punten wat je denkt van, hey, is dit belangrijk nieuws? Zouden de kinderen het leuk vinden om dit te weten? En is het, verbreedt het de kennis? Dus maakt het hun kennis aan informatie? Geeft ze meer, leren ze iets van? Dus dat zijn een beetje wat we aan denken als we nieuws maken. Voor kinderen vooral. Ik heb heel veel geleerd. Kijk eens aan. Roblox, Toca Boca. Nou, serio. Ja. Serio, echt. Ja, ik kende ze beide niet. No. Nee. Oké, pameta noticia. Emily, zie me daarbij. Je zei de spel fout.
Maar zeg het dan als je... Dit komt omdat ik het niet weet. En we hebben dus vaker kidsnieuws nodig, hè? Ja, want dan kan ik wel. het ook terugkijken. Ja. En dan kan ik er nog beter van leren. Ga mij maar verbeteren. Hoe zeg je het? Roblox. Roblox. Met een L? Roblox. Oké, nu heb ik wat geleerd en ik ga het niet meer vergeten. Ik vind het super stoer dat jullie mee hebben gedaan. Heel erg dankjewel. Een laatste applaus voor jullie. Kijk eens aan. Kids News, dat is eigenlijk een eindproduct. Nos awake eindproduct. Pero, dat is een cominciamento con nos ta llega teku e final die eindproduct. Dus eigenlijk, Mieke, tomato un tiki mas terug. Nos dat in een stakeholders evening. Check. Nos dat in een noche de debate. Check. Y después, maar mensen acaba, dat betekent een heel programma, com training, com school, com journalisten, periodisten, donjon die media bij school. Nang ta haye training. Varios training, toch, Suling? Varios training. Sí. Eigenlijk tres training. Tres diferentes trainer. A minha dona visualize your story. Su base tabata in Kids News, camina nosso papel over die como ta pone boa história de outro, como ta conta boa notícia, pero também como ta pone de imagem, hoe brengen het in beeld, met wat voor beelden, hoe maken het simpel voor de kijker. En dan hebben we Kees. En dan hebben we Kees. Kees nu gaan Broeren. jullie denken, wie is nou Kees? Ik ga naar Kees Broeren. toe. Ja, Ik ga naar Kees. Kees Broeren. I'm bij Kees. Die gaf fundamentals. En ja, hij kan het beter vertellen dan ik, Kees. Ja, de journalisten gingen terug naar school. De trainers gingen ook terug naar school. In de zin dat ik heb heel erg veel geleerd de afgelopen dagen. Maar ik heb ook geprobeerd inderdaad iets te vertellen over wat ik zelf in de jaren waarin ik journalist ben geweest, niet alleen aan ervaringen heb opgedaan, maar ook welke betekenis het voor mij heeft als mens in de samenleving. Ik denk dat we het daarover gehad hebben, over de betekenis die serieuze journalistiek, en dat bedoel ik niet... Daar bedoel ik niet mee journalistiek die alleen maar over ernstige onderwerpen praat, maar journalistiek die de mens en zichzelf serieus neemt. En dan kun je er nog bijvoorbeeld een comedieshow mee maken of een sportprogramma of whatever. De taken en de rollen die serieuze journalistiek in een gezonde samenleving kan en moet proberen te spelen. En ja, ik herinner me nog dat... Toen ik afsloot na een aantal uren, kreeg ik de vraag van de senior in ons gezelschap. Wat heb jij er nou van opgestoken, als ik het zo mag vertalen? En toen zei ik dat ik dat een hele goede vraag vond. En dat zeg je altijd als je niet meteen een antwoord hebt. Dat geeft je namelijk weer 10 seconden om te denken. Dat is een klein journalistiek trucje dat je altijd kunt gebruiken. Maar vervolgens zei ik, en wat mij betreft zeer gemeend, dat ik zeer aangenaam verrast was door het vertrouwen dat was uitgesproken in elkaar, in de journalistiek en toch ook in de omgeving waarin je functioneert. Journalisten staan bekend als de waakhond, de kritische beoordelaars of in ieder geval kritische volgers, zo niet volgens anderen die de pers een minder warm hart toedragen als de vijfde kolonne van het een of het ander. Nou, daar heeft Glenn mee afgerekend, die ons nog eens op allerlei manieren op de onafhankelijkheid en aanverwante zaken van de pers heeft gerekend. Maar ondanks al die zaken is het dus blijkbaar ook mogelijk om in vertrouwen kritisch je werk te doen. En nou, als ik aan het verstevigen van dat vertrouwen een klein steentje heb kunnen bijdragen, dan is wat mij betreft de missie geslaagd. Voor mij was je dat sowieso door hier de afgelopen
dagen te zijn en onderdeel te zijn van een, wat mij betreft, zeer nuttige en zeer aantrekkelijke week. Ja. Nou, super. Ik ga zo direct even stoeien nog met mijn mooie mic hoor, want dan heb ik zo'n headset op en dan doet hij dat niet. Dus ik ga direct heel even naar de andere kant. En Solina, inderdaad, want we hebben Kees. Ja, wat Kees. Maar ja, naast Kees zit Mr. Glenn. En Glenn had natuurlijk ook een hele goede bijdrage gegeven aan het weekend. Glenn, the floor is yours. Dankjewel. Ik had samen met Kees hadden we het over de fundamentals. En Kees heeft natuurlijk de aanvliegroute van de ervaren journalist. En ik ben meer een consument van het werk van journalisten. En ik heb geprobeerd gisteren ook dat te benadrukken, hoe belangrijk het is voor mij als de inwoner van een democratisch land, gemeenschap, om dan vooral de nadruk erop te leggen hoe belangrijk het is dat die kwaliteit van wat de journalisten maken, dat dat heel erg goed is. Dat helpt namelijk de gemeenschap beter functioneren. Die waakhondfunctie, zoals Kees het noemde. En we zijn een beetje ingegaan daarin, in een, ja, je kunt het wel noemen een gesprek en een discussie met elkaar. En wat ik zelf er enorm van heb opgestoken, is dat toch ik een beter beeld heb gekregen van waar de journalisten in Bonaire en waarschijnlijk ook Sint-Eustatius en Saba, als ik naar de BES kijk, mee worstelen. Maar er waren ook collega's uit Curaçao hier. En die hebben dat ook een doorkijkluik gegeven. Hoe ja, toch lastig het is om dit beroep heel goed uit te oefenen, volgens de internationale normen. En ik heb ervan geleerd dat er nog, denk ik, wat stappen genomen kunnen worden. Maar wat Kees aangaf, de mensen hier hebben er echt hart en passie voor het goed uitoefenen van dit beroep. En dat stemt iemand als ik enorm tevreden en het geeft mij vertrouwen in het fundament van de democratische rechtsstaat. Nou ja, als jurist vlieg ik het zo aan en ik moet zeggen, ik wil iedereen bedanken daarvoor. En ook wat ik zag was, ja, de mensen komen samen. En mijn hoop is dat ze doordenken over wat er is gebeurd de afgelopen dagen. Ja, nou, ik vond dat inderdaad. Ik had echt de privilege om erbij te mogen zijn. Renske belt al een enige tijd geleden. Judith, wil je moderaten? Toen dacht ik nog, kan ik dat wel? Ja, natuurlijk, dat kun je. Dan zeg je ja. En toen voelde ik toch wel enige spanning op een gegeven moment door wat gebeurtenissen. En toen was het, ja, we gaan het toch doen. Een later tijdstip. Kun je, dan hoop je altijd dat je niet kan. Maar penso, oké, kijk meteen die minha agenda, quizás me pode bisa no, pero no, claro, me no avisa no. E eigenlijk de afspraak was dat we anoche zo, moderate, e depois me tá tiki gepakt, poisoned, die é parte verdade, hoop interessante, die periodista, journalistiek, media, é mundo grande, é mundo basta complex também. Pero eigenlijk me awak zo de dagen door, verdade, traga junto, openstaan voor elkaars mening. Ja, ik vond dat eigenlijk heel erg goed gaan. En het heeft als resultaat dan ook nog een heel mooi eindproduct. En daar wil ik straks nog even over terug, want ik ben ook heel erg belangrijk. Sitting hende ding verdade, ting mayonang, si verdade, programa assina com boso ta quer eta contribuir algo na nos comunidade, na nos hobenang, na nos moedjenang. Dus ik ga direct daar wat over vragen. Pero eigenlijk mike bij toch un tiki mas patras, sobre patras ta Sydney. E Sydney também tá ding e organização de esse man aqui. E quizás Sydney pa ama por keer ku pomopo imaginar ku oké, esse tá nos laatste avond. Eigenlijk nos tá na quasi e final. Pero si ting hine ku te wak nos video live etc. Quizás nang nos sa precies die kong nos ta sinti aqui nang. E die kong eigenlijk toeri nos a bij back school. Want we zijn terug naar school gegaan. Bom, mita, bon tardi, bon noche.
mi também purba explique cortico na papiamento e intenção of e iniciativa e ideia plan abini de alguma pessoa do veld de qual tem de não estar presente a noite também. Mi não saco se não está dando me permite para me bisa não número, pero ela bini de veld e ideia para vai chegar a plan para palavra grande profissionalizar periodista não, pero não solamente profissionalizar e persona, pero também e ambiente que está trazendo, por exemplo, na seu estúdio, etc, etc. Que men direita elevar inteiro e ambiente e também e periodista e periodismo e ore cune. Então, de parte de OCW, Ministério de OCW, de bico mídia também está onde é parte não que está caibau de Ministério de OCW e ore nós a tomar ideia não e a conversação com a pessoa não também com a trece não dilante então vai uma maneira com por chegar a algo que está carregar para efeito completo então a bini com a ideia para fazer uma investigação dentro veld então e não a acercar request para fazer a investigação de bico nós compreender que o request tem experiência fazendo esse tipo de investigação e anteriormente vamos acercar Renska para fazer a investigação então esse é o resultado da investigação que apresentar Jamars se me nota equivocar sim Jamars estava em apresentação para stakeholders apresentar-se tocante o resultado de survey de investigação então a investigação aduna certo indicação que com a situação está com o veld está então Kiko por of mister ter conta com a hora que vai traga plan para profissionalizar direita melhorar a situação de periodismo seguro na Bonaire, pero também na Saba e Esteja. Então, na caminha para depois vai chegar na plan A, training A pensar para dar algo chiquito, de forma de warm-up, para o assunto não queda roupa tempo quieto, frio, estava em período de COVID também, então eu a pensar para trazer algo de style de warm-up para periodista não para gente não que está atrás do mundo e media workers não e também é dono não de emissora etc. Então assim é ideia de Journalism Week semana de periodismo a nasce então conosco a chega na agora aqui pois esse man aqui não estava training of Ting mas. Essa aqui estava warming up. Para que com Mr. Bean. Oké. Er zit het duidelijk. Er zit daar tiki largo, pero toch danki, pas sobre missa sigur. Ting hinde ku echt tune in, awe nochi, ku eigenlijk nang al het leuke hebben ze eigenlijk al gemist, maar vanavond is ook heel leuk. Maar ze hebben eigenlijk al heel veel gemist. En ik weet namelijk van een aantal mensen dat die ingetuned zijn. Dus ik ben heel erg blij met je uitleggen inderdaad, omdat
zo samen te vatten. Kijkend naar de zaal en kijkend naar zeg maar toch een stukje onder ons, ga ik een soort van hak op de tak, misschien op zijn Judith, maar ik denk wel dat het gelet op de avond het meest handige is. Pasobra eigenlijk meeting hoop ik preguntan kung bosa atra huntu, hoe was het proces? En ik denk dat dat heel interessant is en ik kom erop terug. Pero nós tem pergunta hopi importante. Eu sei, het sage Tabata é edição de Kids News. Ku Tabata na ons islanang. Pero falta sing, stekker eruit, er gebeurt niets. En dat is dus nu al 10 jaar geleden. Stel dat we zoiets opnieuw kunnen creëren. Quizás vez semana, masa, sobre 7, 5 à noite, está muito trabalho, no, pero oké, iets. Zou dat inderdaad hier ook op Bonaire eilanden zinvol zijn? Of abotukereku, nou, tabata leuk, oké, ayo, no, laat. Nou, het zou zeker zinvol zijn. Niet alleen omdat je dan een, laten we zeggen, ik wil niet zeggen betere, maar laat me even voor het gemak het woord betere. Een betere bron van informatie krijgt voor de jongeren in plaats van nu TikTok, wat heel populair is, waarbij we eigenlijk ook weten dat daar nepnieuws en nepdingen op voorbij gaan. En bij de kinderen, die nemen alles van internet als waar aan. Dus ik denk dat dit zeker een mooi alternatief is. Zeker als je ook bedenkt om het ook op een app of op een ander platform dan zeg maar de traditionele tv. Als je hem daar ook op zou doen. Ik zie het ook als een vorm van jeugdparticipatie, waar we met z'n allen over praten en ook elke keer aan denken van oké, hoe kunnen we het nog meer body geven. Ik denk dat dit zeker een vorm is daarvan. En hopelijk creëer je dan ook wel het gevoel en de smaak bij de jongeren dat ze toch de journalistiek ook in willen gaan. Dus ik denk, ik zie op verschillende vlakken sowieso de voordeel ervan. Ik ben niet belast met financiën, dus ik mag vrij zeggen van ja, zeker, moeten we zeker doen. Misschien word ik wel teruggefloten, maar qua belang denk ik dat we er geen van allen omheen kunnen. Ja, we praten natuurlijk over veel geld. Als we met z'n allen zeggen... Dan kijken we naar Sydney. Hey. Nee, maar dit zijn soort programma's. Oké, nee, maar ik kijk heel even naar Soeline. Als ik zeg, dit zijn programma's, dat kost gewoon heel veel geld. Juist. Dus daar moeten we dan naar op zoek. Ja, dus we moeten, oké, maar Nina, jij zegt, het is heel erg belangrijk. Het heeft ook alles te maken met jeugdparticipatie. En eigenlijk zeg jij nu, ga op zoek naar geld. Want, juist. Oké, dit is, we laten eerst weten wat het gaat. Ik weet niet, achterin, hallo, allemaal, we laten weten wat het gaat kosten. Ik zie daar al iemand knikken en nog iemand knikken. Nou, dat komt helemaal goed. Ik heb hier nog een moeder. Iets als jeugdjournaal, mis je dat hier op het eiland? Ja, zeker, absoluut. Ja, de jeugd heeft natuurlijk wel de toekomst. En een goed geïnformeerde jeugd met... wat meer diepgaande onderwerpen op hun niveau. Dat is natuurlijk ten eerste best wel een uitdaging, maar ik denk wel dat het heel belangrijk is. Ja, maar daar wil jij toch ook aan wel meewerken? Ja, zeker. Dus ja, het is niet zomaar een mama hoor, dat is ook een radiomaakster. Dus ik ben hier namelijk, ik ben aan het ronselen. Nee hoor. Ja, alsjeblieft. Kijk, wij kunnen het allemaal wel willen, maar het gaat natuurlijk om deze journalisten die het moeten gaan doen. En kunnen ze dat en willen ze dat? Was dit überhaupt leuk? Oh, kijk, ik hoor wel ja, nee, volgens mij... nou, wie ga ik? Nou, ik ga bij jou beginnen dan. Boa noite. Sim, het is zinvol. Mijn mensen hebben dus zijn in Holland en toen mijn mensen hebben het volg. Buiten die normale journaal, met hebben we gevolgd met een jeugdjournaal. En toen het hoop informatief. Toch, Patrice, informatie
lo que nós como grande tawak toch de basicamente que é muito também para compreender de que está passando no mundo. Juist. Esse é periodista uno. Periodista. Dat ding echt como te dice, open-minded, dus dat ding verwachting. Pero ela catch mi corazón sim, me dá, mas começa a pensar van, hey, quizás essa aquilo tá algo que me portar e budget em futuro. Para bem-estar de nós muito não. Para tá nada nos futuro que men nos tem tá na nós para guia não e para forma não. Dus me dá, mas é hobby leuk. Mas é hobby leuk. Era algo outro sim. Completamente outro, Sim, pero também é maneira de fazer pergunta, não? Pessoa botou com muita que men botin ko cambia full bo approach, bo body language, bo woordkeuze, tu resinang para não por compreender que ko abo que men. Necessita um tique challenging sim, pero leuk. Pessoa me te gusta salir foi minha comfort zone, dus great. É dat ook leuk. Oké, great. Ik zie toekomst. Ik zie toekomst. We gaan gewoon nu heel even het rijtje af. Ik heb, om heel concreet te zijn, 5 jaar geleden een plan gemaakt voor het Jeugdjournaal. Dat is om allemaal reden niet doorgegaan. Het is betaalbaar als je onder andere bijvoorbeeld de mediaopleiding of op het mbo erbij betrekt. Dan heb je sla je 2 vliegen in 1 klap. Je helpt de opleiding van nieuw talent. En je kan een jeugdjournaal maken wat voor een redelijk bedrag te maken is. Ik ben op dit moment officieel met pensioen, maar als er een jeugdjournaal komt, ben ik bereid om dat te vergeten. Ik weet niet, wie neemt notulen vanaf? Oh, het is live. En we kunnen terugkijken. Fantastisch. Nou ja, we gaan echt het rijtje af. Lisan. Toen ik in Nederland woonde, heb ik Nederlandse les gegeven aan anderstaligen. En daar gebruikte ik het Jeugdjournaal omdat dat makkelijker is. Omdat er simpele woorden worden gebruikt. En nu ben ik zelf een anderstalige, hier zo. En zou het fijn zijn als er een jeugdjournaal is waar ook ik van kan leren. En ik denk dat er heel veel anderstaligen op het eiland zijn die daar baat bij zullen hebben. Ja. Buiten de kinderen natuurlijk. Buiten de Zeker. Kinderen. Ja. Ja, dat geloof ik absoluut. Boboi. Boa noite. Amo te quero culpa. Sobre esta basta interessante Boboi. Boboi tá ding field de media, notícia, radioprogrammas pa años. Boboi pensa riba cos para algo para muito of quizás boboi se acaba. Sim, sempre nós pensei, nós hacía de diferente forma, nós purba diferente forma, pero não está fácil. Não está fácil. Botinho tem em conta que nós estamos falando de muita. Botinho tem em conta que aspecto educacional é parte pedagógico. Botinho tem em conta que lo que é importante para é mucha. Agora aqui, o que nós temos atualmente está programa musical na rádio, turma ainda, arriba dia de escola, pe mucha por lanta com smack, canta sua cantica no momento que lanta, pe preparar para a escola com smack. Esse aí nós temos atualmente. Great. Que me diz aí está é parte como rádio, nós sempre está purba para dar informação necessária na pueblo nos oyentes. Nós temos também outro programa que nessa aqui estamos muito maior mais bem, esse aí nós unam caminha que está dando informação tocante de que é importante para maior passar por soro para uma boa educação de seu. Isso aí também nós temos. Que nós devidamente está tendo em conta com muito. Juist. Isso aí está é o que nos parte na educação de nossa comunidade de Bonaire. E sowieso aan met de kerk op Boboi por doen bom consejo para sobre antes. Meneer Boboi estava schoolmeester. Ah, sim. Isso ajuda sim. Algo de team, cobertura também foi outro. É parte de educação TEI. Juist. Como base, é parte de educação TEI. Então, cada coisa que você faz, você tem em conta que isso significa para a boa comunidade como educador. Então,
aunque sea una tarea primordial de una emisora de radio, pero toch, dentro de la programación, vos tener cuenta que la educación es muy importante. Juist, duidelijk. Ja, Reino. Jeugdjournaal. Sí, no? Sí y no. Ok, sí y no. Ok, a ver. Explícanos. Sí, en sentido que es algo que, sabe, por ejemplo, bezig com mucho, sempre te leuk, energia te, met je spontaan, nanta alegra o dia, acontece, nanta full diferente do que eu pensa, que men é echt een challenge, é great para trabalhar com gente, sim, isso é seguro. Não, em sentido que não sabem para maneira certa em visa, para por derecha lo que não está assim, para vai outro nível. Então, se você entrar com muita, você tem em conta que lo que nós hacíamos no nosso tempo na escola, agora que está full outro, é maneira de assim rekening está full outro, é maneira que não está sim certo coisa de tal está full outro, não está sim papiamento, não está bom de inglês, pero todo tem em conta que não está papel bom, não pode escrever bom, que men tem hobby aspecto para ter em conta que né, então é algo que você pense bom, assim preparação para época na bom, nós podemos assim né, para não começar com algo que está tique scheef. So, ore palo cresce krom. Eu tenho capé para nebo para planta de novo, também. Dus eigenlijk niet dat akibana tameku wak. Curso de jeugdjournaal, Caribbean Kids News, também tá curso com responsabilidade grande. Hobby grande. Juist. En dat aku asina. Então, gewoon bota chegar a algo, met een palavra usa leukie. Então, gewoon algo leukie. Het is leuk, pero mensen toch, mensen têm sua seriedade em jeito, so bota bezig da educar, não da TikTok. Sim. Ah, wel, pero nós por usa TikTok também para curso educacional também. Não. Tem sim. Não, pero vou usar elemento de TikTok, não usa TikTok. Não, pero quizás é medium TikTok. Que me te wak sulin é media TikTok. Tá medium para algo para toch zet in. A mim que era se jeugdjournaal waar we agora aqui, botico usa diferente elemento. Anto TikTok seguro elemento, minuto vista que gente jornal mesmo arriba TikTok, pero é por elemento que por ayuda a atraer mucha joven para depois ver que episódio riba na canal favorito ou riba YouTube, etc. Which is uma maneira que o TikTok está hard usar hoje em dia também. So a mim não descartar TikTok tem processo para trazer jeugdjournaal novo. Porque botico acerca muito de mundo que está para por aí passe algo outro. Sim. Sobre eigenlijk met dat presente ding trainingen aan e nós verdade a discutir palabra em várias formas de media. Sobre antes estava echt corrente so. Pero hoje em dia tem hopi variatie, verdade, que pensei nós está papi tu canta media, pero sim, quizás é uma ideia. Sim. Sí. Mira que é importante também para nós para que tu, como comunidade, nós tem uma responsabilidade para invertir em nós jovens. Então, jeugdjournaal porta algo assim, quizás pode ser mecha para o talento periodístico que por nasce fora de algo assim aqui. Mas é alarmante ora me tata entrevistar gente grande de Gaia que não nota papia over die actualiteit e notícia que não nieto não que não yunang que tá algo então a pessoa avisa que é muito interessada em su coisa. Juist. Então eu me avisa pero uma boa
responsabilidad of nos responsabilidad para trazer a actualidade e informação na e jovem. Dus jeugdjournaal tá eigenlijk hobby crucial hasta mirando el clima que nós viva adem, com muita gente mirando mais tecnologicamente isolado. E usa a plataforma que nós usa, mas é algo seguro que nós integrar. Minsa ko ajuda tamira ko den TikTok boting mane untiki cam Joe effect kami na botar passa news na botar halong banda. Sim. Tipo de elemento na cinema tá hobby leuk pa has je eigen pa e hobby kuta. Não, pero sowieso, mi mesta mira TikTok, verdade. Tem hobby cosco, ama te pensa que epa, waar kijk ik naar? Pero na outra banda também tem hobby cosco die bij TikTok, ama te keren ko, oh, wat leuk. Ik leer daar wat van. Dus het wordt... No, pero ja, sowieso. No, pero está cosco, quizás está forma, oké. Pero eigenlijk, pa wrap up. Ting belangstelling pa jeugdjournaal. Aan te keren hoe toerta bisa zie. Er is zeker wel belangstelling voor een jeugdjournaal. Hoe zouden we dat kunnen gaan doen? Daar zijn veel vormen voor. Zijn er een aantal journalisten hier, periodisten, oké, wauw, zie. Ik vond het challenge, ik vond het uitdagend, out of my comfort zone. Maar daar zou ik wel eens over na willen denken. Pero es eta bom, quizás eta suficiente munitie para escrever plan para acercar tal tu gente para atrás de meneer Sydney, OCW, por ejemplo, pero no. Quizás tem outro fondo também, pero sí, allerlei fondsen. En nou, we moeten maar eens even gaan nadenken. Soline, heb jij daar tips voor? Daar hebben we geen tips voor. Maar ik denk dat er zeker op de eilanden een ruimte is voor een jeugdjournaal. En ik hoop dat het ooit weer van de grond komt. En als het van de grond komt, dan ben ik zeker bereid om alle kennis die ik heb gedaan in al die jaren mee te delen en bij te helpen om het van de grond op te halen. Aan de journalisten die dit weekend hebben meegedaan, wil ik meegeven van we hebben de inhoud en de techniek die jullie deze week of dit weekend hebben meegekregen gebaseerd op het jeugdjournaal. Maar dat betekent nog niet dat je dat niet in je dagelijkse werk als journalist niet kan implementeren. Tip nummer 1. Dus het creëren van items die attractief zijn, qua visueel attractief zijn. Het making sure dat je degene die je interviewt, dat op ooghoogte zit. Het voorbereiden van je script voordat je de deur uitgaat. Al die elementen die we hebben besproken gedurende de sessie zijn elementen die je in het grote mensenjournaal ook zou kunnen implementeren om het ook voor de volwassenen duidelijker te maken waarover het nieuws gaat. Dus dat wil ik meegeven als laatste les, zeg maar, van mijn deel van dit weekend. En ik wil iedereen bedanken voor jullie commitment en hoe jullie mee hebben gewerkt aan het eindproduct die we vandaag hebben gezien. Dank u wel. Ja, ik vind het ook. Ik heb natuurlijk stukjes, beetjes. Ik was hier zondagmorgen en dat was super grappig, want er was echt spanning. Want als mensen het wel een beetje gevolgd hebben deze hele week, stond er ook pressure cooker. Nou, we weten allemaal wat een pressure cooker is. Dus toen ik hier zondagmorgen binnenstapte, I felt literally the pressure. Er zaten overal groepjes mensen achter laptops en ik zag allerlei dingen en ik hoorde allerlei kreten. Amino Sanada, die editing, whatever. Dus Macinta, Banda Reinel, dat dacht ik, oh interessant. Met de Banda Daisy, Kuta schuif, beeldje. Dat ik dacht, wat doe je nou? En ja, toen liep het weer. Nou, het echt hoopie great. Nou, pero het pressure. Y después, oké, natuurlijk dingen niet klaar. I felt the pressure. Eigenlijk, ik ben heel erg benieuwd. Jullie hebben het gezien, het is gedaan. Maar dit is een eindproduct. Maar je moest daar naartoe. En je moest daar naartoe met mensen die je wel kent. Of die je minder goed kent. En je moest gaan samenwerken. En ik denk dat als ik zo naar jullie kijk,
Boting bom mis radiostation, boting bom mis programma, boter druk, ting hoppy pressure, etc. Kemeng samenwerken ku hinde. Riba un topico. Jeugdjournaal, dat doen jullie anders echt niet. Dus dat lijkt me best wel heel erg bijzonder. Een zoektocht. En ik zou heel graag, ik weet niet wie daarover wat wil vertellen. Hoe is dat nou gegaan? Uiteindelijk zegt Renske, ja, dat gaan we doen. Helemaal leuk, dit is de opdracht. En met ik hoe Renske berdaad tambe stel het team samen. Dus en dat betekent algo oké, Daisy, Porsko. No. Het was zoiets van, nou, jij gaat met die. En dan ga jij leuk met die. En wat nou jammer is, want ik was bij dat moment niet aanwezig. Dus no amira, ni un cara, ni un reaction, ni un nada. Pero wie wil daar wat over vertellen? Daar zit je dan. En ga maar doen. Hoe pak je dat aan? Oh, deze wordt hier heel leuk. Jullie gaan hem gewoon samen. Want jullie moesten samen iets gaan doen. Sí. Mire, que no se conoce otro hobby boom in those days. Wel. Sowieso. Maar kenden jullie elkaar al? Nee, zijn stem kwam me wel heel bekend voor. Dus ik heb zijn stem eerder gehoord en toen bleek het dat het van de radio is. Dus, en toen, zo was eigenlijk, ja, het was een breaking ice op dat moment, toch? Van, hé, pero stem te conocí. En dan, hé, bon, no está basi, no está bang, maar sim, não te quero nossa importante tá com botar bom clique também que a pessoa com botar traco né então de caso aqui me popisa cosi nossa eigenlijk obi bom me te quero nossa ba mirar me de mi momento não de stress então nossa make it happen. Pero esse é great sim, pessoa bono bakis ko que botar tra dus botar hai é number então ja hoop ko é clique então que botar tra toch algo qua pidi di video. Tabata di Nos? Bopidi, sì. Di Emily. Aha. Anto, come è la Natania. Natania, però non te okay. Ken talanta idea. Ken talanta idea. Oké, we gaan Emily bellen en we gaan Emily eens even interviewen. Hoe is dat gegaan? Heel spontaan eigenlijk, want ik zag Patricia een dag daarvoor. En toen kregen we de opdracht van jullie moeten kinderen tussen 6 en 9 interviewen. Dus ik dacht meteen aan haar, want ik ken bijna niemand op Bonaire. Ik zei, ja, Patricia, sorry, we mysterie boeien. En gelukkig vond zij het ook heel leuk. En Emily was er ook helemaal enthousiast over. Dus, en toen zei ik tegen hem van, Giancarlo, nos mysterio mucho más. Me dice, ja, maar ¿quién? Me sora, mucho llega, que me... Ela vai opeli, Anto. Todos moet je dat hoop je enthousiast. Dat scheelt ook, hè. Het maakt het makkelijker. Want je hebt ook kinderen die verlegen zijn en die dat niet willen. En dan, ja, dan moet je een andere optie zoeken. Maar gelukkig hebben wij echt geluk gehad. Pero oké, simita wak pasobra Daisy su profesión ta periodista. Bom, me trado em comunicação. Mi não é periodista, pero me trado em comunicação. Sim. Abo, radiomaker. Mas com voz of skirbador? Ja. Wat ga je het vertellen? In principe allemaal. Oh, great. Ja, want ik heb ervoor bij de tv gewerkt en nu zit ik bij de radio. Maar bij de tv was ik meer bezig met het nieuws de hele dag. En nu is het meer productie. Oké. Dus, maar wel in het nieuws. Dus het ging wel. Het ging wel, oké. Dus daar zat wel iets... Oké, en dat tabata completamente algo... Peppa. Nee. Except the editing, begrijp ik. Ja, dat hebben we expres gedaan. Maar quer imitar por edit, blijkbaar niet. Pero me tengo que amadan que na Sulen paso ela echt hobby paciência ela explicar me paso me tinha programa pero ama quer como trabajando gewoon que programa normal pero ela sia me etrekjes nang anto er is een hele wereld voor me open gegaan en ik ben echt zeer dankbaar voor haar feedback. Dus dat kan ik echt meenemen. Oké. Als duo dan eigenlijk nu maar, hè, als team. Als je terugkijkt sowieso naar de hele, nou ik noem het even de hele week. Wat waren nou momenten voor jullie, voor jou, dat je dacht, hippa, aan kennis of aan dat er iets gebeurde? Wat neem je mee? Ik zou zeggen,
Als we meer van deze training kunnen krijgen om ons werk te verbeteren, laat maar komen. En het kort Great. gezegd. Ja. Notulist zit achter in de zaal, zit niet. Meer van deze trainingen, laat maar komen. Que tabata é mais atractivo, Pablo? Agora que niet corda, mas het code van Bordeaux is 1. En ook die 5 punten. Dat die 5 principes. Ik ga je niet overhoren, want dat zou heel flauw zijn. Nee, ja, maar ik wil wel actualiteit, humaniteit en... ja, maar die 5 principes. Het is, kijk, het is wel, hoe hebben we gediscussieerd van het is een beetje moeilijk. Maar het is wel een basis die je kan gebruiken. En voor de mensen even, die 5 principes, die werden ook genoemd in de video. Glenn noemde ze en er kwam zo mooi onder, zoep, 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 zoep. De 5 pilaren waarvan je zou kunnen zeggen, als iedereen zich daar nou aan houdt, en als we dat onderling met elkaar afspreken, dan weten we zeker dat wat we lezen vaak klopt. Dat het te maken heeft met humanity, dat het accuraat is, dat je ervoor kunt staan. Allemaal dat soort dingen. Dat zijn er trouwens geen 5. Oeh, ik moet ook terug naar school. Er waren meer teams. Even kijken, hier was ook een team. Lisanne. Ik weet niet precies waar jouw team is. Maar ja toch, hier hè? Juist, ja hij gaat. Ik geef hem even aan jou. Als team. Maar ook gewoon terugkijkend op deze, ik noem het nog steeds week. Op deze dagen. Wat neem je mee? Wat vind je leuk? Ik ben aan. Nou, ik had echt geluk, want ik zat bij Team Bon FM samen met Jaric. En Renske hielp ons ook nog. Dus ik zat in crème de la crème van het eiland. Zat in crème de la crème. En ja, nee, het was heel leuk. Het was leuk ook om de rest van de deelnemers allemaal te leren kennen. En ik denk dat we ook een beetje een verbinding met elkaar hebben gelegd. En nou, wat is je vraag? Wat ik heb geleerd? Ja, wat mijn vraag was... Oké, dan ga ik het nog een keer. Dat zeg je maar. Wat was uw vraag? Ik hoorde ook van, dat is een goede vraag. Deze is hetzelfde. Wat was je vraag? Dan kan je nu nadenken. Ja. Heb ik je nu genoeg tijd gegeven? Mijn vraag was, wat neem je mee? Wat vond je nou het waardevolste? Hoeft niet zoveel, oh leuk, maar wat is het waardevolste? Ja, nou, ik kwam, want ik zeg graag wat ik wil. En dat zonder filter ook het liefst. Dus... En dat is een probleem binnen de journalistiek, hebben we geleerd, want je bent ook verantwoordelijk voor je uitspraken. En, je hebt opgelet. Hierin heb ik wel wat tact geleerd, wat verantwoordelijk werken dus is. En hoe je diplomatiek kan blijven en toch transparant. Ja, dat denk ik dat ik dat heb geleerd. Dat is heel veel. Maar ik moet het nog wel zien toe te passen, dat is de tweede. Ja. Hey, maar bedoel, je kunt niet iets zonder dan dat je het weet. Nee. Dus ja, wat zeggen ze? Besef is het begin van verandering, hè? Oeh, nou, kwartje viel hoor. Kwartje viel. Bedankt Kees, bedankt Glenn. Echt top. En ook Cecile, ja. Nee, maar daar hadden we het net ook even over. Hè? Want we hadden de introductie, toen waren hier nog meer kinderen. Dus het was inderdaad terug naar school. Maar ik denk dat we wel heel duidelijk kunnen zeggen... heel veel dingen heb je misschien ooit eens gehoord. Maar kennis, dat maakt weer dat je denkt... oh ja, zo zit het. En ik kan me voorstellen dat er ook heel veel mensen nieuwe dingen horen. Ik heb in elk geval heel veel nieuwe dingen gehoord. Wie kan ik nu nog... Ja, fijn. Ting, ito may bago rato, pa sobra, is 5 prinsipyo ng kung sa tende wori, tawat ta ding video of ding documental ng kapasa cha web sa noche. Dia di panel. Correcto, sí. Di tabating un total de 6 documental kapasa. Anto denang tabating 1, es un mas cortico, tawta papia di 5 prinsipyo ng nanta exactitud, independencia, imparcialidad, humanidad y último, Glenn. El último, te conoce, dice responsabilidad. Responsabilidad. Anto, fue dia noche, mat bisa ko 5 puntos nem te lo que te base de para nosso trabalho.
So denje também todo caminho também beca também. Então a mim é mais importante são de humanidade. Então vai buscar que está preciso. Diz aí lo que mas saca foto que hora que nós está assim nosso trabalho, nós temos que ter conta com gente. É gente. Isso é o principal. Então você tem gente, você toma tem respeito para a gente. Esse é o ponto principal para mim, tem 5 pontos aqui. Mas tudo é importante, tudo é mais importante. Esse é o que eu essa noite. Ayer, durante a apresentação de Glenn, o senhor Glenn, ele veio com 5 trobes. Esse é mais bom mesmo, que o Glenn nos pôr a papo de discutir, conversar, tocante de 5 pontos. Em teoria, me quer que está bom para nós, de nosso trabalho, ter conta que sei não. E disso aí me está dizendo, Glenn, que ama com isso eu acabo com ele. Great. Começou a, me está tendo conta que tal coisa, me sabe o que está passando, me sabe com, me está tendo conta que gente que me está entrevistar, me está tendo conta que gente que está escuta, me está tendo conta com responsável, que um responsável está pelo que nós está fazendo, que é a base de lo que nós a passa de dia, me está querendo que a outra não me espera que nós tem mesmo pensamento aqui, mesmo sentimento aqui. Então um ponto mais importante que nós por a passa de dia está que nós topa outro. Correto, você estava também analisando nossa topa com o outro, nossa papi com o outro, nossa cera com o outro. Mico Martin na palavra que nós dois também sinta conversão de dia aqui. Nós que tem Daisy, mas chama telefone sobre e-mail que bem foi corte. Tem mas lesa Daisy Dijkhuizen. Então mas chama telefone, mas preparar para mim com esse papel holandês. Lugar Miami com minha vrouw com o papamento meu comigo. Então a todo lugar estava a chamar-se noite, macana dentro aqui não. Mira uma senhora assim tá, me cuidei, e Daisy, olha mira, me que sabe me tem uniforme tal que se aqui não sei. Sim. E digo me se tá boi, me digo se Daisy, oh, não se topa aqui dentro. Que eu na telefone, nosso papo, dois biasi com nosso papo na telefone, nosso dal de outro aqui não. Great. Estava a chamar-se noite tá. Sim, great. Até que bem com batera conheci agora aqui nossa palavra acaba passou já nossa tem palavra chona assim na telefone, pero agora aqui e cara não conhece outro que ora minha me Daisy como para com o que vai permitir-me. Yes. Dus oké, banda tour e trainingen aan, tour e conhecimenten aan, também e particular elkaar tegenkomen, samenwerken, weten wie je bent, também tá echt of tá coisa hopi importante. Sim, seguro. Te sei muito bem, não? Que topa outro, não se conhece outro, não se anda com outro, não se conversa hopi. Então, eu tenho a opinião de tudo. Agora tenho uma pergunta. Sim. Simão, tá bijna klaar. Tá hopi gezellig. Bebe koffie, topa outro, conhecimento, deliberar, discutir, etc. We hebben elkaar ontmoet, maar dit is georganiseerd. Georganiseerd omdat vanuit onderzoek kwam dat er behoefte was aan. Vervolgens zet een OCW dan zoiets van er leeft wat. Renske gaat het onderzoeken. Er komt een survey, er komt uit. En OCW Sydney zegt net, dit is een start. Nou kunnen we natuurlijk allemaal zo nog 1 keer taartjes eten. Dat hebben we de hele week al gedaan namelijk. Koffie drinken, een shootje. Masha gezellig mis. Nos te bisa Daisy, ayo, bom viaje, te otro viaje. Hey Sulien, was hartstikke leuk. See you again, ciao.
E nós pacienta guarda, teku mesa, ou se vê algo, quizás Renske toen maar een initiatief, quizás Kees daar been back. Kees denkt, nou, ik ga eens even een rondje langs de velden, pero me pergunta está possível, of si está possível, para criar algo, para hold on to what you got right now. Kunnen we dat gewoon, is dat mogelijk? Natuurlijk. Natuurlijk. E por para sobra, ik acho que começar na 2019. Zet niet mencionar o número, dat me permite orar, pero eu me mesmo mencionei. Ik acho que começar com nossa comissão papia, riba certo coisa, com nossa visa não, nós temos quase algo. Ainda vai entrar em detalhe na hora aqui, pero da 2019 ela começa. Na luna de mei, junho 2019. Agora nós estamos em agosto 2022. Que 3 anos depois, pero tá tem Covid, mei, tá tem mais coisas para passar, coisas nem, pero inteiro assunto aqui a começa a drive for de primeira metade de ano 2019. Então, mirando com coisas que estão vaindo, seguro, sobre mei também, mas aqui puntra, bom, como para? Não se entende nada. Sobre a apresentação de já março noite, nós saímos for de junho 2021. Reanska de mesmo sala aqui, nós saímos, já sabe ainda, nós saímos. E depois de não também que está quieto. Então, estou para certo, estou para certo, e como para? Não se entende nada mais. Tem assunto, se cada viagem se não se vê coisa que passa, não se pode vir um com o outro, tem tudo isso aí, não. Pero seguro, mestre sigue. Great. Mestre sigue. E me lusoro para ter contato não, puntra, pede, qual para, que passa? Não se entende nada mais, of het vem, pero minta quer me se vai se tudo isso aí. Então, eu tenho direção de certo que me nota que het começar também pero het begint também para o mês. Het begint natuurlijk ook bij jezelf. Ja. Ik denk dat vooral het contact onderhouden, doe dat. Tem coisa prática que nós precisamos ter em conta com esse. Tem, por exemplo, definição aqui, toch e participação não estava tão louca que nós tudo deseja. Pero esse é tudo coisa prático, como se tem em conta com ele, tem outra coisa, tem outro compromisso, tem que bem, e em coisa. Então, tem survey, tem nota preciso que te fecha naquele momento não, que nos meses de grêmio avisa que o momento não nós lo por participar. Então, tendo em conta que se aí no futuro, me quer que nós lo por alcançar tudo isso aqui. Está possível e segundo mim, interesse tem. Interesse tem, nós temos que simplesmente motivar ainda não, sinta com nós ter contato com o outro, então como por seguir. Trazer para adiante que é necessário, sequer para nós vir juntos, sinta conversar assim aqui. Para começar. Se quer bem juntos, sinta conversar assim aqui. Ik vond het heel mooi. Wat ik zag gebeuren, I'm like, net wat ik zei, hè. Kun je een avondje moderaten? Nou, ja. En ik mocht er nu, want ik voelde dat ook echt, ik mocht daarbij zijn. En ik heb wel heel veel mooie dingen zien gebeuren. En ik geloof inderdaad dat sowieso meer training, en dat geldt voor iedereen, dus ook in dit vak, meer elkaar opzoeken. En dit is volgens mij echt wel een hele mooie basis. En dan kijk ik toch, ja Rens, ik kijk toch heel even naar jou. Want jij bent een van de mensen waardoor wij hier met z'n allen zitten. En dan ben ik heel nieuwsgierig. Je kwam hier, je had Judith gebeld. Je dacht, oh god, wie is dat? En dan is dit de laatste avond. En dan wil ik heel graag
Ik weet niet of dan nog mensen echt afsluitend iets willen zeggen. Maar als dat niet zo is, denk ik dat jouw woorden daarmee een hele mooie afsluiting zouden kunnen zijn. Ja, ik ben ten eerste blij dat ik nog een soort van toegift kan zeggen. Want we vergeten een beetje dat we eind van het jaar nog een keer gaan samenkomen. Want we hebben nog een cadeautje aan het eind, namelijk de training van Jeroen Pauw. Interviewtechnieken. Ik verwacht en denk dat dat heel interessant gaat zijn. En ook een leuke reunie van de groep. Mooi moment om weer bij elkaar te komen. Ik heb de afgelopen week als een heel mooi traject ervaren. Ik wil iedereen heel erg bedanken. Ten eerste de deelnemers. Het vertrouwen, waar Kees het ook al over had, maar ook om hier bij elkaar te komen, kwetsbaar op te stellen, mee te doen, te committen aan zo'n crazy pressure cooker met zoveel investeringen en zo gewoon gaan. Ik zie nog de blik van Celine. Wat? Heb je die invite al rondgestuurd? Oké, maar er is nog niet zoveel hoor. Dus dat was een spannend moment. Maar kijk wat er staat. Ik denk dat we echt trots kunnen zijn op de groep, op wat er is neergezet. Ik wil de trainers bedanken. Ik hoop en denk dat we toch ook een soort community hebben gestart. Er is een besloten Facebookgroep. Er zijn appgroepjes ontstaan. Hou vooral elkaar vast, hè? Zoals Glenn mooi zei. En ik wil het publiek bedanken om hier te zijn en dit product te aanschouwen. Ik wil ook, last but not least, alle mensen die thuis hebben zitten meekijken, nu of andere momenten. Als we hier uitliepen, kwam af en toe zo'n reactie van, ja, ik heb jullie wel gezien, of ik zag dit, of ik zag dat. Dus dat vond ik heel leuk om te merken dat het ook buiten dit honk leefde. En ik wil jullie bedanken dat je zomaar weer hier staat te hosten. Dus thank you. Ik geef de mic weer aan jou. Nou, helemaal goed. En ik neem hem over, maar ik heb hem hier. Me mag bisa algo, Judith? Judith, me mag bisa algo? Sí, claro que sí. Me queira, me sabe bisa agradecer of nós vamos agradecer Renske e também Setni. Nós estávamos tendo bastante contato com o outro no último essa semana um prometo e atividade que temos lugar para ele por abaidor. Então me te quer que e nós vamos recupor que me dangue. Ik denk dat we nog heel lang door kunnen praten en volgens mij mogen we ook nog even blijven hangen. De taartjes zijn nog steeds niet op, daar komen we niet van af hier. Ik wil iedereen ontzettend bedanken en ik wil ook voor het geluid nog een keer bedanken. Dank je wel en yes! And let's wrap it up. Thank you.